Ik moet naked dan, gewoon. Ik weet niet hoe jij slaapt. Oh ja, kut. Ja. Michael Jackson of Prince? Nou, ik ga voor Michael Jackson. Michael Jackson, man, voor mij. Voor mij wel echt Prince. Ik heb Prince op het man staan. Dus hij is wel dom, hij gaat wel dik. Ja. Prince gaat wel dom, maar... Maar Michael Jackson was zeg maar die hele guy. Toen ik jong was, deed ik ook tape op mijn vingers en zo. Dus dacht ik dat ik Michael Jackson was. Het is gewoon de manier hoe Michael Jackson, denk ik, de hele popculture gewoon heeft veranderd. Voor mij Prince, omdat... Ik ken één nummer van Prince. Maar zijn leven was heel interessant. Hij was echt een artiest. En hij was echt gestoord. En daar kan ik me wel heel erg in vinden. Hey. Ja. Hij was ook de enige gozer die ermee wegkwam dat hij gewoon een bodystocking aan had. Thanks. Hij had gewoon een legging aan met een ding die vrouwen droegen als ze gingen fitnessen, weet je. En dat was gewoon hard. En hij had nog van die stalen dingen erbij. Ja, hij kan alles doen wat hij wil. Gala. Ik moet naked dan, gewoon. Ik weet niet hoe jij slaapt. Oh ja, kut. Oh, die slaapt aan ja. Maar, dus of altijd in gala kleding. Ja. Of ik gespreek jou altijd in gala kleding. Ik ben probeerd altijd nee, van te... Ik zou geen gala kleding aan doen, man. Doe jij ook een gala jurk? Ook gala jurk, sowieso. Van die kipfilet. Zoals je wakker wordt, dan kan je van tevoren aankleden, toch? Elke avond dat je gaat slapen. Nee, maar dan zorg je dat je gewoon veel waaiers en dat je fris blijft, zo. Snap je? Ja, toch? Je moet slim zijn, man, bro. Ja, man. Gala kleding is niks, man. Opeens ben ik dan niet van het naaktheid. Dat is ook gek, hè? Dat die aanname wordt gedaan. Ik wil gewoon net als Barney van How I Met Your Mother, toch? Zo wil ik gewoon altijd rondlopen. Ik voel die vibe al, toch? Dat je gewoon overal, gewoon altijd gewoon netjes gekleed bent. Zal ik altijd in gala kleding lopen of gewoon straight out of bed, gewoon gelijk naar buiten? Je stinkt dan toch? Die is echt fire. Je stinkt, je moffel, je breath. Snap je? Ruikt krokant. Je kan niet in mensen hun gezicht praten. Je hebt nog poep in je oog. Ja, het is niet fresh. Ik zou best met een Juventus shirtje naar een gala kunnen gaan, dus weet je. Dat ik alles... Nee. Ja, een roze bril. Of wil je genoemd worden? Die jaloers worden. Want ja, ik denk niet dat ik het wel vaak groen zou worden. Maar ik ben ook niet zo echt jaloers aangelegd. Nou, weet je wat het is? Als jij niet vaak jaloers bent, dan word je niet groen. Dus eigenlijk... Hey. Is het gewoon een soort van... Dan heb je het heel af en toe. Misschien één keer in het jaar. Nee, ik wil groen worden als ik jaloers ben. Want ik ben niet zo heel vaak jaloers. Denk ik. Ja, roze. Ik denk groen worden trouwens wel. Ja. Ja, ik weet niet wat houdt de roze bril in dan. Zeg eerlijk, wanneer je eigenlijk lekker in een. Weet je, als je in een spacey bent, dan zie je ook alles een roze bril. En dan is het leven ik wel. Ik weet niet hoe jij spaced, maar ik wil het ook dan. Wel met een roze bril, hè? Ja, ik ga wel voor de roze bril, man. Ik ga voor groen. Oké. Okay. Ja. Mijn naam is Russo. Russo? Ja. Wow, ik dacht Russo. Tomato, tomato. Paprika, paprika. Ik ben Daniek, dit is Russo. Bedankt voor het kijken en we hopen dat jullie hebben genoten. Zo. Je zei het opeens doodserieus. We hopen dat jullie hebben genoten. Ja, dat was helemaal kut, dat moet eruit.